Nou, lieve mensen, ik ben wel in de sportschool geweest. Ik heb alleen niet opgenomen, dat was te druk. Ik ben nog niet zo bedreven om dit ook in de sportschool te doen. Als het nou wat rustiger was geweest, zou ik misschien gezegd van oké, het ga ik proberen. Ja, dat was het dus niet. Ik ga eens even iets proberen om... Ik heb hier een klem. Die is even voor de telefoon. Ik weet niet of dat dit gaat lukken. Ja. Het gaat. In ieder geval... ik heb wel mijn dingetjes gedaan. Het was wel even lekker om in de sportschool te zijn. Dus daar was niks mis mee. Maar ja. Ik moet dat toch nog even een beetje aan wennen. Af en toe van die onwendige dingetjes. Die ik dan nog wel eens tegenkom. Vanwege het filmen. Ja, er zijn natuurlijk al mensen die dan ook raar kijken. Zelf vind ik het af en toe ook nog wel eens wat ongemakkelijk. Ik moet wel zeggen, het gaat me wel steeds beter af om het te doen. Om te filmen waar mensen bij zijn. Maar ja, nogmaals, zo af en toe is dat best wel raar. Voor mezelf nog. Om te gaan vloggen. Moet ik heel eerlijk zeggen. Misschien ook om het feit dat je nog niet bekend genoeg bent daarvoor. Ik weet niet. Natuurlijk zeggen ze altijd andere vloggers die ooit begonnen zijn ook van ja, weet je moet over een bepaalde grens heen stappen of over bepaalde gesten heen stappen om uiteindelijk dit te gaan doen. Het is een iets. Je kan heel makkelijk zeggen van weet je, interesseert me niks en doe het allemaal maar en klaar. Dat kan natuurlijk. Dat kan. Maar er zijn ook nog bepaalde zaken die af en toe wel eens meespelen. Dat je denkt van ja. Maar goed, uiteindelijk komt het waarschijnlijk wel dat we het makkelijker gaan vinden, steeds makkelijker gaan vinden te gaan vloggen. Maar nogmaals, ook, ik zit natuurlijk nog met dagelijks werk met mijn werk. Dus daar kan ik eigenlijk geen tijd aan spenderen om dan te gaan vloggen. Dat gaat bijna niet. Ik kom op te veel plaatsen waar het gewoon niet kan. Maar het gewoon niet toegestaan. Zo simpel is dat gewoon. En om dan iedere dag maar vanuit je auto, vanuit de cabine iets te doen, ja, dat werkt ook niet. Je gaat dan nog vloggen dat je iets van je werk laat zien of van je dingen laat zien. Niet gewoon iedere dag dan in dezelfde cabine te zijn om dat te gaan vloggen. Dat weet ik niet. Dus ik doe er iedere keer mijn zondagmorgen praat. Dat is natuurlijk ook altijd vanuit de auto. Maar dat is één keer in de week. Eén keer in de week heb ik zo'n moment op de zondagmorgen na het hardlopen. Even zondagmorgen praatje. En dan. Dat vind ik dan nog wel te doen. Maar iedere dag dan bij spreken vanuit de auto of iets ergens. Nee, dat gaat niet worden. Dus dat. Nou, wel lekker getraind moet ik zeggen. Het was best druk voor een zondagmorgen. Dan was ik wel later dan wanneer ik voorheen ging ik altijd rond een uur of negen, waar ik nu naar het bos ging, ging ik altijd al meteen daarheen. Ja, dan is er nog bijna niemand. Nu was ik ongeveer rond een uur of tien, nee eerder. Zeg maar rond 9:30 of zo was ik daar. Het waren er al een aantal mensen. En toen ik bezig was. Toen ik bezig was, kwamen er nog een aantal mensen bij. Dus ja, wel
mannetje of 10 waren ongeveer. Zeg normaal is het niet zo heel erg groot daar. Dus dan is 10 is dan al gauw veel. Zoals jij zegt, shout-out naar Go4Fit uit Wijchen. Daar waar ik al een aantal jaren nu zit. Dus dat vind ik fijn. Nou, ik ga weer even afsluiten. Want ik ga naar binnen toe. En dan zie ik jullie straks of weet ik wat. Even kijken, waar was het? Ja, ik zie jullie straks. Dus